Is dat in orde? Je hebt ernaar gekeken? Prima, dank u wel. Dus hier hebben we 1 stuk taal, dan hebben we hier nog een klein stukje. Was dat ook in orde? Kwaliteitscontrole, ja. En dan hebben we daar nog een derde stuk. Was dat ook oké? Dus nu gaan we eventjes jullie ogen testen. Hè. En als je goed oplet, kun je zien dat de touwen alle 3 exact dezelfde kleur zijn. Ja, van lengte zit er wel een klein verschil op. Als je goed oplet in de oog zit, dan kun je zien dat er wel een verschil op zit. Let goed op. 1, 2, 3. Dus dan hebben we 1 en 4. 2 en 4. 3. Kijk, als het ingewikkeld is met 3, dan gaan we het met 2 doen. Kijk, ga je een touw op de zijde leggen. Kijk, het is vasthouden. Dan hebben we 2 touwen nodig. Als het ingewikkeld is met 2, doen we zo lang hier 1 touw van. En weer 1 touw. Het is belangrijk dat je de eentjes oefent, dat is belangrijk. Hoe kijken waar de eentjes zijn? Hoe concentreren op de eentjes? Ja? Ja, als we eraf doen hebben we hier. En dan ben je open. En in een rust de knoop leggen. Kan dat? Als ik die nu in mijn broekzak steek, hier, net gewoon, en dan 4 minuten en 4 eindjes. Dank u. Dank u.